In de Westereen ken je er net omheen. Het glazen hoes dat in het centrum staat. Van Alve on 24 december worden de rondom dit glazen hoes van alles organiseren om geld in te zamelen van Annemarie Steestra uit Dokkum. Dit vjocht het 10 weken delenkanker. We zitten nog haast op een helte, maar ja, we maaien net kleien. Ondanks dat er toch nog net volle mensen zijn, dan hebben we toch wel best wel een leuke inkomst elke dag weer. Dus ja, wat dat betreft hebben we nog net te kleien. Elke dag komen er wat artiesten. We hadden vorige week een karrenhoorn met hinders ervoor. Vonden ze ook prachtig. Die man zelf vonden het ook geweldig. Dus die komen nu aanstaande zaterdag ook weer. Die wonen ook graag mee. Maar we hebben artiesten die hier optreden. Die zijn ook van, nou, maar een plakje komen we ook weer. Het is gewoon een beetje gezellig. Dit is wel een, ik vind het een leuk, duidelijk doel. Hè? Dan wist ik gelijk wat geld heen gaat. En ja, ik ben sinds een jaar ook wel wat in de regio, dus nou ja, dan voel ik me echt wel belutsen bij de regio. Hè. Ik had het roegwaai op mij gekregen. Ik heb begrepen, er is meer geld nodig voor behandeling. En nou ja, het zou toch mooi zijn dat we op deze manier hadden troslepen kennen. Ja, we hebben het gezet op Facebook, speciaal voor de goede kopje winnen. En ik kom met Jong van Actie natuurlijk, beide. Ik ben hier vlakbij, dus even te je heen. En hak me nodig over de hoes en dan kijk ik later weer wel weer even heen en keuren. Dus nee, mooi. Voor wie is daar aan wachten? En dan is die man nog best een Brunburger boegen. Er wordt natuurlijk al even voor Annemarie dienen, maar wat vindt ze er zelf eigenlijk van? Ze vindt het zelf prachtig. Ze geniet er mij van op een bank en ze nou en dan stuurt ze me een appje en dan is ze heel emotioneel van Theo, wat vind ik dit fantastisch, wat je mal hier van mij door. Ze kan dus net genoeg bedanken voor wat we voor haar doen. Dus dat is wel, ja, mooi. Daar doe je het uiteindelijk voor. Ja, precies. Ja, zwaar je dat ze nou, weer er bovenop komt en ja, het is wel, nou, ja, wat mag er van zeggen, hè? Ja, we kunnen nog net bijhouden, want we zijn er ook bezig met waar we hiermee bezig zijn. Maar ja, we zijn wel maar de gedachten bij van nou, en als ze nou dan Christen hebben, dan laat je zelf weg wel. Ja, te janken. Ja, tuurlijk, dat doet hij wel wat. Ja, dus op afstand is ze er gewoon bij. Ja, ze is op afstand, dat ze deelt ook alles wat we dealen. Dus ja, ze vindt u stappers.